Ik ben Alex Jansen, inderdaad de prins van de Durper Kuus. Ja, we stonden op ons werk en hij werkt nou 29 jaar. Dus dagelijkse kosten. We doen auto's repareren, APK, airco's repareren, alles wat met auto's te maken heeft. Maar nu is het vastelovend. Alex dacht dat hij nooit meer prins zou worden, totdat hij de vorige zomer het verlossende telefoontje kreeg. Dat was 27 juni. Bij badminton een partnertoernooi. En Patrick heeft me gebeld, hij heeft gezien, hij heeft dus gemist. En daarna een appje gestuurd van, kijk je terugbellen. Dus ik liep met mijn vrouw Irma door de gang, daar leest het zo stiekem zien. Toen zit hij van, en toen inderdaad, het was heel spannend op dat moment. Ik kon 2 dingen zien, Durper Kuus of KVW, maar ik dacht, dat zal de Kuus wel zien. En dat was zo. En dat was zo. Vrijdag s'avonds had hij me teruggebeld, was ik alleen thuis. En toen vroeg hij me inderdaad. En ik zei, mijn vrouw zit thuis, ik laat ik meer even weten. En even overlag en toen hebben we ja gezegd. Er lang over nadenken hoefde hij niet. Het was een droom die uitkwam. Ja, we zien echt carnavalsmensen, van kleins af aan. En ja, met de Kiert hebben we altijd carnavalswagens maken. Toen is inderdaad een kameraad, is prins geweest. Dat is heel schoon. Ja, toen dacht ik van, dat is voorbij, dat is klaar. Ja, maar toen kwamen ze dus toch nog bij vragen. Vereerd, blij en enorm veel zin in wat er komen gaat. Zo is het gevoel te beschrijven van de Durper hoogheid. Op een witte, of een roze wolk, moet ik dat zeggen. Ja, dat vat ze niet. Nee, dat kan ze niet allemaal beseffen. Nee, dat is wel heel schoon. Het gaat nog heel snel, want in de oven is wat in de gaten is. Dan zeggen ze, daar moesten we van genieten, maar dat gaat zo snel. Kunst ervan genieten? Ja, heerlijk. Het is gewoon, ja, je lacht gewoon van begin tot einde. Schoon is dat. Ja. Alex doet het niet alleen, samen met een adjudant die al de nodige ervaring heeft. Dat is Niels Lomme. Dat is een kameraad van ons. En hij is dat voor de 3e keer nou, adjudant zien. Dus hij heeft veel ervaring, dus dat komt goed. Tot slot zijn spreuk met een verwijzing naar zijn werk. Auto's laat ik even geweren, nou een steek met veren.